En we beginnen bij Domien en Buddy voor jullie dit fragment. Iedere ouder herkent het, dat moment dat een leugendetector wonderen had gedaan. Want ook al willen ze iets verzwijgen, uiteindelijk komt het hoge woord eruit. Vind je het leuk op school? Een beetje. Is dat ja of is dat nee? Dat is ja. Oké, niet leuk op school. Zeg Jonas, heb jij veel vriendinnetjes? Ik heb 14 vrienden bij elkaar. Zo. Dus, maar ik weet niet hoeveel vriendinnen ik heb. En heb je dan ook verkering al met een van die meisjes? Met twee pas. Met twee? Ja. Tegelijkertijd? Ja. En weten die dat ook van elkaar? Nee, dat weten ze niet. Nog één vraag. Heb je nog een geheim, Jonas? Ja, ik heb wel een geheimpje. Wel, hè? Ja, dat dacht ik al. Want mijn kinderen weten nog niet dat ik op een andere dag mijn partijtje geef. Je geeft op een andere dag je partijtje. Ja, dat is mijn geheimpje. Maar ja, soms moet je een beetje liegen, hè? Een beetje. Zo ontevreden deze, zo lief. De vraag is dus alleen voor Domien en Buddy. We zagen Jochem van Gelder. In welk NCRV-programma... Oeh, je bent sneller, Buddy. Praatjesmakers? Voerde hij jarenlang gesprekken met kinderen. Praatjesmakers. Ja, Even. Oepa.